Mensen hebben zowel het goede als het kwade in zich. Ik vind die dubbelheid wel interessant. Cernunnos was een Keltische god van de onderwereld. Een god van de overgang tussen leven en dood. Hij heeft een bloem in zijn hand, een vrucht van de duivelskers. En die Cernunnos die is later, heeft hij ook als inspiratie gediend voor hoe dat de duivel werd uitgebeeld. Dit is een werk wat ik heb gemaakt voor een tentoonstelling in Stuk in Leuven, Artefact. Er zit heel veel mysterie rond die figuur. En het feit van het transformeren vind ik heel interessant. Het is een figuur die ook in de Keltische religie al steeds doodging en terug tot leven kwam. En ik vond het wel interessant om die terug in de aandacht te brengen. Mythologie zoekt eigenlijk naar symbolen, naar een taal, naar verhalen om het onbevattelijke te beschrijven. Wij leven in een tijd waarin dat wetenschap enorm groot is en je die ook bijna als een bepaalde religie bijna kan gaan beschouwen. En mijn werk gaat eigenlijk ook terug naar zo die oermythologie. Dus ja, daar probeer ik eigenlijk mijn nieuwe verhaal mee te maken. Op zoek naar eigenlijk een nieuwe mythologie voor deze tijd. Het kan soms zijn dat ik op een dag 10 keer van ding verander. Van de eettafel naar een groot werk in mijn atelier. Dat ik van mijn atelier terug naar de woonkamer ga. En ik ben continu eigenlijk aan het veranderen van mijn bezigheid. En ergens denk ik dat ik ook altijd aan het vluchten ben van het gevoel dat het echt een taak wordt. Dus er zijn eigenlijk een heleboel beelden tegelijkertijd die langzaamaan aan het ontstaan zijn. Heel spontaan. Om ook steeds mezelf weer daarin te verrassen eigenlijk. Langs de andere kant word ik er ook wel eens gek van, want dan wil je ook gewoon soms wel een plan hebben en precies weten wat je gaat doen. Sinds een paar weken ben ik hier aan een tafel bezig in de woonkamer en ben ik aan het knippen in papier. Ben ik eigenlijk allemaal collages aan het maken die als een soort van voedingsbodem kunnen gaan dienen om straks tot werken te gaan uitwerken. Je zou het wel kunnen vergelijken met een muzikant of een singer-songwriter die gewoon spontaan begint te tokkelen op zijn gitaar om op zoek te gaan naar een melodie. En het zou kunnen dat er iets uitkomt wat ik straks echt ga gebruiken om een grote sculptuur van te maken. Gisteren heb ik dit figuurtje begonnen met dat ruimtelijk in klei te gaan namaken. En het leuke is wel dat ik door die collage al meteen een idee ook heb van welke kleuren ik straks ga gebruiken. Ook de vorm werk ik vaak nog wat verder uit. Dus ja, ik ben benieuwd of het gaat lukken om die collage tot een sculptuur om te zetten weer. Het is heel rustig om hier te wonen en te werken. Als je in je atelier bent, dan maakt het ook niet zo heel veel uit of je ergens in een heel bruisende stad zit of hier in de polders. In principe wil je gewoon dan kunnen concentreren op je eigen werk. En je kan nog altijd naar een stad toe gaan, dat is ook niet al te ver weg van hier. Dus die combinatie vind ik wel heel fijn. Ik ben geboren in Antwerpen, maar ik heb 2 Nederlandse ouders. En ik heb de Nederlandse nationaliteit, maar vanwege mijn taal word ik door iedereen gewoon als Belg beschouwd, denk ik. Officieel op papier ben ik nu volledig Nederlander. Maar ja, als je mij zou echt vragen van wat voel je meer, dan denk ik toch meer Belg. Omdat ik er toch het grootste deel van mijn leven heb geleefd. Ik ben eigenlijk opgegroeid in een artistiek gezin.
Mijn vader is echt beeldhouwer, mijn moeder die werkte voor decor en requisieten voor televisie. Dus ik ben eigenlijk altijd omgeven geweest door mensen die in hun atelier bezig waren. Dus voor mij was die stap eigenlijk heel voor hand liggend. Ik heb in Sint-Lucas Antwerpen gestudeerd. Ik heb eigenlijk schilderkunst gestudeerd daar. Maar mijn werk is geëvolueerd naar meer ruimtelijke installaties. Ik heb allemaal onderdelen gemaakt en nu ben ik een soort van proefopstelling aan het maken. Die moeten dan later allemaal nog aan elkaar vastgemaakt worden. Maar zo kan je al een beetje zien hoe het gaat worden. Wat je ziet is eigenlijk een figuur, een beetje een vaderfiguur. Maar hij is ook een soort van transformer. En die draagt een kind op zijn schouders. En de titel is I know the future is unclear, but I'll carry you anyway. Op een gegeven moment ben je iets aan het maken en dan voel je ineens dat je echt aandachtig wordt, dat je echt ineens geïnteresseerd wordt, omdat er dan toch iets gebeurt wat je zelf niet verwacht. Heel vaak heeft het ook wel te maken met een bepaald soort vorm of uitdrukking. En dan wordt het gewoon echt interessant. Dan ineens word je verslaafd om aan een werk te werken en dan vergeet je ook volledig de tijd eigenlijk. En dat is vaak een heel goed teken. Alleen ja, dat is er niet altijd, dus dat maakt het moeilijk. Soms is dat er gewoon niet. Het werk heeft vaak ook zijn eigen wil. En als kunstenaar moet je ook gewoon soms een beetje wachten tot het juiste moment om aan iets door te werken. Ja, mijn werk wordt wel verzameld. Ik werk in België samen met White House Gallery. Dat is eigenlijk mijn vaste galerij. En daarnaast dus in het buitenland, in Frankrijk dan en in Nederland, werk ik ook soms samen met verschillende galerijen. En zo worden mijn werken wel aangekocht. Ik werk nooit echt in opdracht van een verzamelaar tot nu toe. Ik maak in principe gewoon mijn werk en dan zijn er wel of niet mensen die dat willen aankopen. Ik zit denk ik nu op een soort van kruispunt weer, waarin ik op zoek ben aan het gaan ook naar nieuwe wegen. Ik begin ook te denken aan het maken van videokunst. Ik zit ook al heel lang met het idee van het maken van een soort van triomfboog. Ik werk nu toe naar een tentoonstelling bij White House volgend jaar, waarin ik dat soort werken eigenlijk wil gaan uitwerken. Ik ben daar nu collages voor aan het maken, om die later ook in het groot te willen gaan maken. En ik wil iets doen met die geschiedenis van de triomfboog, die eigenlijk door de geschiedenis heen van betekenis is veranderd, die steeds meer een soort van status, prestige ding is geworden. En ik wil die eigenlijk gaan platslaan en terugbrengen naar meer een bescheiden versie daarvan. Ik ben altijd op zoek naar een evenwicht en ook de afwisseling tussen het heel kleine, het heel spontane. En soms heb ik ook wel een ambitieus project nodig, dan wil ik juist iets groots gaan maken. En ik denk dat ik beide eigenschappen wel in mij heb. En misschien is dat ook wel de combinatie tussen de Nederlander die met zijn twee gestrekte benen erin gaat en de Belg die juist meer bedachtzaam is en oog heeft voor het kleine detail.